uitpakken, dames en heren, op de headbangschool. Want naar het schijnt kunnen headbangende wijven beter pijpen. Metal heeft nu wel flink aan geloofwaardigheid ingeboet sinds het een metalband was die het Eurovisie Songfestival won. Heeft heavy metal nog toekomst nu er van die superlichte aluminiumsoorten op de markt zijn? Maar toegegeven, het mengen gaat niet zo lekker op aluminium. Bovendien hebben metalfestivals vaak zo'n janetterige namen. Velorock, Graspop. Inderdaad, Graspop. Runderen, koeien zijn dol op Graspop. Misschien zijn de Zwitserse koeien in de Alpen wel de eerste herkauwende metalheads met hun loodzware koebellen. Nu er zoveel geluld wordt over terrorisme, mogen we het wel eens zeggen, dames en heren. Metal is een vorm van terrorisme. And we like it. Metal ontroert. Maar we zullen geen kraan laten op metal, want dan begint metal te roesten. Dames en zij die erop kruipen. John Cleese heeft ooit gezegd, als je een komisch toneelstuk moet schrijven, dan moet je een begin en een einde hebben. De rest is opvulling. Nu zijn we aan het einde gekomen, dames en heren. De beste is yet to come. Onze Duitse buren trakteren ons 2 jaar geleden al op een verkwikkende portie trash metal. Toen Destruction hier de dans uitnodigde. Een mijn favoriete optredens aller tijden, Destruction. En vanavond belooft het ook weer te knallen, al is de volle maan net voorbij. De verjaardag van de dood van Elvis